Ja, En we klaar met voetelen. klaar met voetelen? Ja, we doen Jules Boelen iedere week. Hoi. Hallo. Goeiedag. Vandaar, Dat ja, is een prachtige zender heeft die kerel, hè? Ja. Leuke zender heb je. Zo, Oh, dankjewel. Ik zie je bijna allemaal, hè? Maar, Ja. ken je van de tv. Ja. Vind ik altijd leuk. fijn. Och, kijk. Ja. En ik helemaal niet. Oh, dat maakt niet uit. Hoeft niet, Dikke. Nee, Je moet niet. mag Je ik moet u niet. ook een handje geven? Hallo, ik ben Bas. Dag Bas. Ik ben Bas. Bas. Gisela. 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 Ja. Ik dacht al een beetje een Duitse tongval te horen. Ja, obwohl ik al heel lang hier ben in Nederland, maar ik praat ook nog Duits. Heel goed. En u Jeu de Boelt. Ja, Ja. zeker. Ja. Zij hebben ook speciale ballen, hè? Die geeft ze een spin. Als ze die gooit, dan merk je gewoon dat is linkshandig, hè? Ja, en dat rolt Dus heel... Gisela heeft een aparte techniek. Ja, bij die, Ja. het is linkshandig Ja. En dan rolt dat heel... En prachtig, weet je wel. Iedere keer als wij denken, we zijn zover, dan komt zij eens naar de kloten, weet je wel. Helemaal niet, Ja, die is ja. gewoon aan kletsen. Ja? Oh. Doen we nooit. En dan gaan we lekker koffie drinken. Waar gaat het? Ja? Bij Oh, Frins. oké. En dan gaat de hele club gaat daar koffie Iedere donderdag zijn we hier Ja. om 2 uur. om En 2 uur. dinsdag 2 zijn uur. we ook hier. Maar een uurtje. Ja, En dan niet is te het, lang. We moeten ook drinken, pas op, hè. Ah, oké. Ja. En dan zijn we net warm gebroed en dan houden ze op. Hè. Ja, goed, na een uur zijn ze moe, hè. Dat moet je ook niet doen, hè. Dat gaat ook niet. Nee, je moet ze niet te zeer Ze vermoeien, zijn hè? heel jong, hè. Begrijp je wel, hè. Ja. Wat zou de gemiddelde leeftijd zijn? 83 zo ongeveer van jullie, hè. Ja, ik word 83 Ja. jaar. En u? Nou, ik ben begin 70, ben ik, hè. We bent- hebben ook een 90-jarige ook daarbij. Echt waar? Die Oh, zal Theo, die bij zal de het klote koffie doen. Oh, die drinken. zit al aan het gebak. Ja, nee, Dat is onze beste speler ook. Echt waar? Ja, hij ook. die kan die ballen gewoon als een, weet je wel, als een bom neer laten komen. Wap, alles weg. En dan blijft mooi liggen met Ja. een butje. Hoe noem je dat? Als je met één worp zo... Heeft dat een bepaalde naam? Nee. Wij noemen hem bomber, weet je wel. Die gooit hij als een bom, gooit hij erin. Weet je Oh, wel. vroeger hadden ze in Duitsland ook der Bomber, hè? Ja. Ja, Der Gerd Müller. Gert Muller. Ja. Die is overleden. hè? Ja, helaas. Maar ja. Ja, Ja. maar voor voetballen was dat. Maar dat was een voetballer. Ja. Ja. Maar, Maar leuk dat ik u ook maar in het echt zie. Ja, is een leuke het valt vent, hè? niet tegen. Nee. Nee, helemaal Oh, niet. gelukkig. Dat valt Nee. mee. Ook hier met Het valt hun mee. allemaal. Ja, alleen maar... want anders mag je er niet bij, hè? Je moet wel een beetje... Ja. wat- Ja, ik kijk dat heel vaak hoor. Oké. Dus dan ziet men ook Moet je nog wat onderweg, van heb je die Limburg. programma is geweldig. Dat is geweldig. Ja. Ja. Een van de betere programma's van LA. Moet Oh, ik eerlijk gelukkig. zeggen. Ja. Ja. Nee, dat komt omdat jullie allemaal, van overal waar jullie komen, jullie krijgen de mening van de mensen uit en die kijken allemaal. En die leven mee met datgene wat je uitzendt. Hè? Ja. En dat is het bijzondere daarvan. Hè? Want Ja. ik denk dat als de dorpstamtam van Bunde nu meekrijgt dat we hier gefilmd hebben, ja, dan gaan ze allemaal kijken. Dat sowieso. Hoop hè. ik. Ja, dat loopt me Ja. open. Hè? Dat ligt aan- Maar u had het net, helemaal in het begin had u het over voetelen. Ja, dat is ook zo. Want Kun je vals spelen bij Jeu de Boule? Oh, makkie, Oh, makkie, ja. als je wil. Ja, nee, natuurlijk. makkie. Ja, je hoeft hem maar af te leiden, hè. Als hij er gooit, pas op, en dat is gebeurd, hè. Je kunt ze zo afleiden. Hoe doe je dat dan? Afleiden. Want, ja, dus je roept iets op het moment dat ze willen gooien. Ja, of je... Oh, dat is heel... dat is het. Ja, maar we zijn namelijk niet georganiseerd, hè. We zijn vrijwillig. We hebben niet, weet je wel, je zo laat dit, zo laat dat. Je bent gewoon 2 uur hier en dan mee basta. En als je niet op tijd bent, dan... Dan doe je gewoon niet mee. dan Of je doet wel mee, maar kun je achteraf nog erin springen. Hè. Oké. Dat is veel leuker zo. Maar hè. zijn dat nou echte Jeu de Boelers die dat doen? Op het moment dat Oh, een ja. concurrent wil gooien, dat ze doen Er zijn of een zo? paar die echt gespeeld hebben. Hè? Ja, wij zijn niet altijd zo onfatsoenlijk, maar meestal wel. Hè. Ja. Ja, is toch zo, hè? Maar wij hebben meestal lul daarbij. Hij is wel een lukt beetje wel. de grappenmaker, of niet? Ja, Nee, dat gebeurt nooit, hè? Nee, dat gebeurt nooit. heel erg, ja. Een Witzbold. Ja. Ja. Een hè? witzbold, ja. Een Een beetje Witzbold. stimmung maken, weet je wel. Hè? Ja. Dat is wel belangrijk, hè? Ja. Hé, maar wat is het verhaal achter de handschoenen? Nou, ik Want wil zo geen koud vieze is het handen, niet. Ik wil zo vieze handen hebben. Dus als ik doe ze uit en dan gaan ze naar wassen en dan heb ik weer schone handjes. Want die anderen En die ik gaan heb nou allemaal... gewoon vuile vingers. Ja, Ja. Die is helaas niet zo bang voor, nee. voor zij is vieze misschien handen. Bestendig is die, weet je wel, als een haartand. Ja, maar ik zou dan denken, als je die handschoentjes aandoet, Ja, dan mis je het ja, maar dat is ook... Ja, maar dat is vingerspitsengevoel. net, weet je wel, hoe noem je dat zeggen? Ik probeer namelijk het gevoel...
ja, anders te leggen. Dus met die handschoenen heb ik minder gevoel. Maar doordat ik dat zo doe, dan ben ik weer nauwkeuriger. En je ziet wel, dan weet ze dat ik het toch wel voor En elkaar... hij gaat die ballen voorverwarmen. Ja. Ja, Sorry? Ja, die ballen zijn voorverwarmd, hè. Ja? Ja, ik leg ze in de oven tot ze ongeveer 40 graden zijn, hè. En dan ja, dat Ja. zijn... Dat zijn heb ik nog nooit gehoord. Dat zijn gestempelde ballen, weet je wel. Dat zijn wedstrijdballen. Niet dat ik dat ooit gedaan heb, maar die oude collega van mij, die heeft me die toen gegeven. En kijk, dat zijn maar die wedstrijdballen. Met codes en alles zit erop, hè. Ja. En wat wil zo'n code zeggen dan? Dan betekent dat die ja, gecertificeerd zijn. Boah. Ja. Dus die gaan thuis in de oven. Die gaan thuis erover tot 40, 50 graden. Ja. En dan kan ik lekker beginnen. Dan zijn die ballen warm, dan heb ik een goed gevoel van die bal. En dan kan ik die ballen veel goed voelen. Want die handschoenen zijn heel dun, hè. Ja. Dat is alleen maar voor de vuilen, maar niet echt voor, weet je wel. Hè. Ja. Ja, ja. Ja, maar dat hebben anderen ook al gedaan. Dus. Ja, ja. Theo en die Dit, allemaal. dit maken we zelden mee. Dit maken we zelden mee. Meestal is dat, heeft hij een uitgestreken gezicht. Ja. Onverstoorbaar, onze Joost Smeets. Ja, ja. Maar ik maak soms... Ja. Ja. Zelf mee te werken. Ja, Maar nou moest hij lachen. Zie je? ja, maar je dat bent is toch zo, hè? afgemaakt. Waarvoor zit hem dat in, Jo? In het begrip voorverwarmde ballen? Waarschijnlijk wel. Ja, ja. Want bij die andere... Nou ga ik. Ja, maar dat is iets anders. Ze krijg je niet, want je moet het zelf doen. Tegen dat bij mij blijf je af, hè? Nee, Ja. maar ik vind het veel te leuk, Gisela, dat er ook nog een vrouw in dit mannengezelschap Hoezo is. alleen maar? We hebben van... Nee, in dit gezelschap. Oh, dat bedoel je. Ja, ho. Ja, want hoe is de verhouding tussen Ja, dat is mannen en vrouwen? 2 op de 8 zo ongeveer, 2 op de 7, 2 mannen. En die willen wel komen, maar die hebben altijd iets anders, weet je wel. Hè? Ja? En die vrouwen, weet je wel, die kletsen eind weg en dan heb je een groepje staan, dan moet je ze opjagen. Dat ze eindelijk beginnen, weet je wel. Hè? En dat is altijd zo, maar zo'n gezelligheidsbijeenkomst. Oh, ik had dat in het zwembad altijd. Ja, is gezellig. Want dan weet je wilde je een beetje gas geven. Ja, ja. En dan waren er dames in het zwembad en die wilden ook per se tijdens het praten naast elkaar zwemmen. wel. want dan konden ze wel. elkaar Konden ze aankijken. doorkletsen. Ja. Ja. Dus En dat, heb je ook met- dat conflicteerde wel eens. Ja. Maar dat maakt het ook gezellig, hè? Want die vertellen een hoop ons en dat wil je niet weten. En dan kunnen wij daartussenin doen. Ja. Onzin, Ja, nou, toch nee. niet. Hè. Nee. zegt hij. Ja, hij zegt onzin. De dames vertellen Ik onzin. ken hem, ja. Oh, Nee, heel serieuze onzin. Een Ja, beetje. Ja. Een beetje. Ja, serieuze ouwe heet dat. Ja, officieel. serieus ouwe hoer. Ja. Ja, maar ik was vroeger nooit zo. Hè. Ik was altijd heel stil. Ja, maar dat klopt. Zij 2 jaar geleden, of 3 jaar geleden toen ze erbij kwam, hè, Ja. die durfde helemaal niet. Ik zeg, trek die hier Ik weg. ben al 7 jaar daarbij. Oh, ja, maar in het begin, weet je wel, toen Ton er nog was, hè. Ja, daar was ik heel stil. Ja. Ja, maar zo was ik opgevoed. Ja, schei uit. Maar nu ben ik alleen en dan moet ik... Van zich afbijten. U moet voor zichzelf opkomen. ja, En wij maar helpen. dat kan Voor ik heel uzelf. goed nou. Ja? Ja. Ja, Dus het heeft er wel altijd in gezeten. dat weet ik niet. Maar hoe kwam het dan dat u vroeger altijd zo stil was? Ik was zo opgevoed. Ja, hoe dan? Ik Hoe was werd u- enig kind en ik was heel streng opgevoed. En ja, was schüchtern. Schuchtern. Schuchter. Ja, dat hè. Er heeft de familie in Soes wonen. Die moet er altijd over praten, weet je wel. Of krijgt nu weer familiebezoek. Dan is hij stil. Die moeten alles in die rechter thuis. Ja, hier. Oh, maar had u een Duitse moeder en een Nederlandse vader of andersom? Nee, ik ben geboren Duitser geweest. Ja? En ik heb een Nederlander, een Limburger, via briefcontact leren kennen. Een penvriend. Ja, die zat op Curaçao. Oh, Hij schreef Nederlands en ik schreef Duits. Hij met luchtpost, ik met landpost. Landpost ging 6 weken. oh, dat moest op een boot of zo. Nee, hij was bij de Korps Mariniers. Dus u schreef naar het korps en dan ging Nee, dat... ik schreef Ja, naar hem, maar dan daar ging dat, naartoe. ging dat met de post van het korps ging dat naar Curaçao. Nee, ik met de landpost. Oh, landpost. corona. Want dan had ik 6 weken tijd voor de volgende brief. Eén brief per 6 weken. Ja, maar is toch fantastisch? Weet je wel, die heeft Ja. al Ja, maar dat is 6 ook weken al, plezier gehad over om te denken, 60 wat jaar krijg ik geleden, eigenlijk, hè? hoor. 60 jaar geleden. Ja. Oh, Geweldig nog toch, hè? langer. ja, ik vind Dan het... waren jullie nog niet eens op de wereld.
Maar op een andere manier dan wel, hè? Ja. Sommigen van ons niet, nee. Nee, daarom, ja. Wij krijgen jij commentaar. Hoezo? Dat jij je dingen niet besteld hebt. Maar ja, ik moet mijn shoes Ja, maar op de een of andere manier, Ja? afgezien van de voorverwarmde ballen, is dit een bijzonder leuk gesprek. Maar dat heeft ook te maken met het feit dat, en misschien niet zo raar dat deze twee nou tot het einde zijn overgebleven, jullie zijn aan elkaar gewaagd. Oh, die supertaal. Weet je niet. Dat is ongelooflijk. Ja, maar het is gewoon een open vriendschap is dat hier, hè? Ja, dat gaat heel vanzelf, leuk. ja. Heel leuk. Zonder ongedwongen. Ja. Dus als je komt, dan kom je. Kom je niet. En dan Ja. wordt die dag, waarom ben je Ja. niet geweest? Ga je met die onzin. Ja. Je bent gewoon hier om te spelen voor Ja. genot. Ja, en of het nou regent of sneeuwt, we blijven We doorspelen. hebben al in de sneeuw, hè? Ja. Sneeuwballen. Ja. Nee, Nee, gewoon echt de boel in de sneeuw. en Ja, met een Oh, glühwein. Hebben we alles al aan. Hulppakketten zijn dat. overlevingspakketten.